Welkom in Marta's atelier. Vandaag begin ik met het schilderen van deze peer. En dit is ongeveer het zicht dat ik heb van de positie van waaruit ik schilder. Dit doekje heb ik nu voorbereid met 2 lagen gesso. Een eerste laag witte gesso en de tweede laag heb ik getint met een klein beetje gebrande sienna en een klein beetje sienna naturel. Ik gebruik nu opnieuw water als verdunner. Waarom doe ik dat? Omdat ik uiteindelijk nog altijd liefst met water werk. Ik vind dit het minst kleverig. Dit is een zachte borstel. Dus ik kan nog altijd correcties aanbrengen, zoals je ziet. En de achtergrond is hier donkerder, dus we gaan dat ook donker maken.
Dus deze kant zal ongeveer dezelfde tonale waarde hebben. Dus ik zal hier eventueel een verloren rand kunnen maken. Ik kan het niet zo donker maken als ik wil, omdat deze verf transparant is. Dus als ik wil donkerder ga, moet ik ofwel veel meer verf gebruiken en dat wil ik momenteel niet doen. Of ik laat het drogen en ik zet daar een tweede laag op. En ik denk dat ik die optie zal kiezen. Ik zal deze laag dus laten drogen. En dan zet ik daar een tweede laag, eventueel een donkerder op. Ik heb hier een soort tweede schaduw. Ik veeg het hier nu opnieuw uit met water. Dus dit hier vangt het meeste licht. Dus dit is een
ietsje donkerder. Ik moet zeggen dat al mijn testjes met een verdunner werk ik uiteindelijk nog altijd het liefst met water. Ik weet niet waarom, maar ik vind het, het prettigst om mee te werken. Ik heb deze peer gekozen omdat het een zeer eenvoudig onderwerp is. Je hoeft uiteindelijk niet veel tekentalent te hebben om een peer te tekenen, denk ik. En op die manier hoef ik geen voortekening te maken en over te zetten op canvas. Oké. Ik laat dit geheel nu drogen en wanneer het droog is, binnen 1 dag of 2 dagen, dan zal ik kijken of ik hier en daar nog wat donkerder moet gaan en dat zal wel. Zal ik mijn stilleven nog eens moeten observeren naar tonale waarde toe. Dus waar ik een verloren rand kan maken. Bijvoorbeeld hier. Als ik mijn ogen half toeknijp, dan zie ik bijna geen verschil meer tussen de peer en de achtergrond. Nu, ik kan dat natuurlijk ook met kleur oplossen. En dan wil dit zeggen dat het groen van de peer dezelfde tonale waarde zal hebben als de tonale waarde van de achtergrond. Dan ga ik hier een heel duidelijk verschil hebben tussen de peer en de achtergrond. En dan verdwijnt eigenlijk de peer opnieuw in de slagschaduw. Dus dat zijn dingen die ik nog allemaal zal moeten observeren en aanbrengen op dit schilderijtje. We zijn nu een dag later, een dag nadat ik deze peer heb geschilderd, gebruikmakend van water als verdunner. En gisteravond had ik zin om nog te schilderen en ik heb deze bloem hier opgezet. En ik dacht, waarom gebruik ik niet eens de verdunner van Cobra? En dat heb ik dan gedaan. Ik heb echter de verdunner verdund met water. Dat wil zeggen 5 milliliter water en daarbij 1 milliliter verdunner van Cobra. En ik moet zeggen, er is wel degelijk een verschil. Dit hier lijkt meer op een aquarel, dus het is iets aquarelachtig, terwijl dat dit hier al meer op een olieverfschilderij lijkt. Wat ik ook opmerk is dat ik wel degelijk donkerder kan gaan met de omber. Dus dat is
ook een verschil. En wat ik ook gemerkt heb, is dat dit hier al praktisch droog is. Het is nog een klein beetje kleverig, terwijl dit hier nog nat is. Deze morgen kon ik... Kijk, ik kan dit dus nog uitvegen. Wanneer ik echter water gebruik, dan zie je, dan kan ik dat bij alle twee terug afnemen. Dus dat wil zeggen dat ze allebei nog niet droog zijn. Oké, dan wachten we nog een dag en we zien. We zijn nu 11 dagen verder en eindelijk is dit hier droog. Dit was droog in 6 dagen. Er is dus een verschil als je werkt uitsluitend met water. Dan droogt dit merkelijk trager dan als je in je water een klein beetje verdunner van Cobra brengt. Dus misschien is dat wel goed om weten dat wanneer je met water werkt, je heel wat langer zal moeten wachten om daar terug op te schilderen. Ik dacht eerst van ik ga nog een laag omber aanbrengen, maar ik denk niet dat ik het ga doen, want ik heb geen zin om nogmaals 11 dagen te wachten. En ondertussen is de peer veranderd van kleur, van groen naar meer gelig groen. Dus het zal goed zijn dat ik hier begin te schilderen aan de peer.